Alors, t'as ligt dat toe? Hoe leert ze? Jo, haal de mond. Allee, Rofai. Als ze ja. Hij has nu voor te voeren. Nee, met de handen. Wat doet hij gemaakt? J'ai regardé, hein. Je l'ai vu. Hij is wel een cabaret erbij. Je dat werd heen. Voorheen. Dag, haal de mond. Hè. Kijk dat er Rofai komt. Hij sprak heen. Alors j'appelle la police. Er is maar lekker bezocht op pizza. Zijn. Politie. Doe domme naast, doe. Napoli! Je mag de